kijk, wat doet dat met een mens? Voor mij twee dingen. Dankbaarheid voor het geschenk dat God mij gegeven heeft in het leven en wat ik met dat leven heb mogen doen. En ten tweede, en dat vooral nu, uitzien naar wat ik dan noem het mooiste moment van mijn leven dat nog moet komen, namelijk de overgang van dit leven naar de ontmoeting met de Heer. Dat is zeer kort ook. Hè. Ik ben vanuit Antwerpen dus, van voor de oorlog, van voor de Tweede Oorlog natuurlijk. Ja. Gewoon school gelopen bij de zusters, bij de broeders en daarna naar het college. In het college van Antwerpen? Of? Ons Liefvrouw-college in Antwerpen, ja. Kom ik zelfs op. En vooral, maar als je dan vraagt, hoe zou je jeugd omschrijven? Ik heb geen speciale dingen zo niet, ik zou zeggen, ik was toch een stoedax. Ja. En in die zin zou ik zeggen, een vrij normale jeugd. Omdat wij ook thuis nogal huiselijk waren. Maar zeer eenvoudig. Hè. We waren geen rijke mensen, zeer eenvoudig. Maar graag thuis geweest, graag in gezin geweest. Maar niks speciaal zo niet om te zeggen, dat steekt er bovenuit. Ja. Nee? En je was de oudste van? Nee, we waren thuis met, ja, je mocht allemaal weten. We waren thuis met mijn broer. Ik heb een broer die ouder is, die is priester geworden, die is gestorven 6 jaar geleden. En ik had nog een jongere broer, maar die is maar 2 jaar geworden. Ja. En die was van 27 geboren en 29 gestorven. Ik zie dat nog voor mijn ogen, het moment dat hij sterft. Dat zie ik, ik was erbij. Ja. En dan voor de rest, geen uitstappen, tenzij 1 keer per jaar, nee 2 keer per jaar naar de Kempen, want ik ben de enige Antwerpenaar in de hele familie. Ze zijn allemaal van het Turnhout. Aha. Vader, moeder, zelfs mijn broer die 2 jaar ouder is dan ik, die was ook van Turnhout. Geboortig. Geboorte, ja. Ja. Maar mijn vader is dan naar Antwerpen omdat ik daar een functie had gekregen aan de natie. Ja. En daarmee ben ik de enige Antwerpenaar. Ja. En is je broer ook jezuïet geworden? Nee, hij is priester van Bisdom. Antwerpen, ja. Wel, ik weet het niet. Ik weet niet dat voor het eerst daar, maar kijk, ik kom uit een christelijk gezin. En je moet dat goed zien. Alle dagen gingen wij naar de Eucharistie. Alle dagen van het college, ik spreek nu over de eerste 5 jaar, hè, maar als jonge man, hè, als een jongen van een jaar of 7, 8, 9 begon dat. Dus, na de eerste communie? Ja, als je wilt. En alle dagen, en dan, dat is, ik zou zeggen, die roeping is spontaan gegroeid. Want in die tijd hadden wij in de maand mei en in de maand juni alle dagen in de parochie een lof. En een roosnoetje, of wat het ook was, en ook in de maand oktober een roosnoetje. Maar, en daar gingen we naartoe. Althans, onze moeder en ik, mijn vader was gewoon thuis, maar onze moeder en ik en mijn broer, wij gingen daar. Dus ik zou zeggen, die roeping, als je me vraagt wanneer dat is, ik denk dat is spontaan gegroeid. Ik denk dat ik er altijd aan gedacht heb, eerlijk gezegd. Waarom heb je gekozen om jezuïet te worden? Daar ga ik u zeer kort op antwoorden. Ik heb 9 jaar op college gezeten, dus 3 jaar in de lagere school, in de basisschool, en 6 jaar in de Maniora. Dus ik heb 9 jaar op college. Als ik ging postuleren bij de jezuïeten, dan moet je bij 2, 3 paters komen, om even een gesprek te hebben, en bij de officiemeester. Het eerste wat hij me zei als hij me zag, dat is, jij kent ons al 9 jaar en je wilt nog bij ons komen? Dat is... Dus waarom jezuïet geworden? Ook dat, ik heb in de Maniora, in de lagere school natuurlijk niet, maar in de Maniora op de 6 jaren waren er 5 paters. Dus ik heb in dat milieu geleefd en ik heb nooit gedacht aan, laten we zeggen, Dominicaan of wat ook te worden. Franciscaan, dat was doodgewoon het voorbeeld, aantrekkingskracht. Maar en dan ook, ja, bijvoorbeeld in het college was ik ook in de Maria-congregatie en zo. Ja. Dat waren dingen dat dus onbewust zou ik zeggen, tot die roeping gekomen zijn. Ja, maar je broer was anderzijds parochie. Ja, mijn broer is niet bij de jezuïeten gebleven, mijn broer is naar een bisschoppelijk college gegaan. Zo. Oké.
Na mijn theologie, 4 jaar theologie, dus uit gewone vorming, dan na mijn theologie, normaal gesproken, gaan de paters dan naar wat wij noemen het 3e jaar. En dat is eigenlijk het laatste jaar van de vorming. Maar ik was op vakantie in Dingen in Zwitserland en ik kreeg een brief van mijn provinciaal en die kon dat zo draaien. Hè. Ja, dat uw 3e jaar wordt uitgesteld, want ik heb u nodig. Ik kwam hierop neer, maar je zei het niet met die woorden. Hè. Maar je bent de enige die in Gent de toenmalige 3e Latijnse, dus nu het 4e jaar kunt geven. Je gaat naar Gent gaan voor dingen. Dus ik ben in plaats van naar het 3e jaar, dat heb ik dan na 2 jaar gedaan in Spanje, ben ik 2 jaar leraar geweest op Sint Barbara College, waar ik dezelfde klas gaf die ik in 50-51 in Antwerpen had gegeven. Oké. Ik zeg het toch juist daar. Dus ik ben in 55 naar Gent gekomen. Tot 57, 2 jaar, en dan een jaar naar Spanje, mijn 3e jaar. En dan ben ik terug naar Gent gekomen om in de pastoraat te komen. Maar dan bleef je ook op Sint Barbara College wonen? Wat zei u? Dan zit je ook op Sint Barbara College blijven wonen? Ik heb 61 jaar op Sint Barbara College gewoond. Ja. Waarvan de laatste 13 jaar, gans alleen, was geen enkele pater meer. En daar kom ik zelfs op terug. Ja. Van 19 mei, einde mei 1998 tot eind september 2016. Dus dat is 18 jaar. 18 jaar lang, is dat? Maar toen ik... het was de vroege pastoor, niet de huidige, maar de vorige pastoor, die mij gevraagd had, of dat is dingen, dat moet je allemaal niet schrijven, maar een receptie, en dan ben ik de pastoor van Medelbeke, want pater Mathieu, die de overste was, die was ook in Medelbeke voor mij dus nog. Okay. En daar gepraat met, die vroeg me, wil jij niet naar Medelbeke, omdat een andere naar Medelbeke komen, want er was een andere pater die zou weggaan. Die pater Mathieu. Ik zeg, ja, Mathieu die bleef nog, en er was nog iemand anders, in Medelbeke, maar met 2. Ik zeg, ja, zoals dat wil ik wel doen. En een half jaar later krijg ik een telefoon van de pastoor René, pater Lois, zei hij nog bereid om te komen? Ik zeg, ja. Wel, zegt hij, ga naar het bisdom om te vragen, dat is goed. Dan heb ik hem gezegd, zeg, maar zeg dan op bisdom dat het binnen 6 maanden 75 jaar wordt. En 75 jaar is de leeftijd dat de priesters naar de bisschop gaan om een nieuwe functie te krijgen en ontslag te geven. Ja. Zeg dat ik dan 75, dan begin ik te werken. Als ik hier gekomen ben, ik kende maar misschien van de 50 mensen kende ik er misschien een stuk of 8. En al de anderen kende ik niet. Dus ik kwam in een vreemd milieu eigenlijk. Ja. Ik had al 13 jaar, sinds het overlijden van Mathieu, de overste, van 2003, januari, tot september 2016. Had ik alleen gewoond. Ja. Dus ik was niet gewoon van in een communiteit, en zeker in een communiteit van, laat me het zo zeggen, tussen aanhalingstekens natuurlijk, van allemaal vreemden, want de helft van die mensen hier, dat zijn missionarissen. Ja. Ik kende wel de namen van die mensen, maar ik kon er geen gezicht op zetten, ik wist niet wie het was. Dus ik kom werken in een totaal vreemd milieu, dus dat is een aanpassing natuurlijk. Hè. Ja. Maar wat mij van de eerste dag getroffen heeft, dat is dat ding bij. Er zijn namelijk een aantal mensen hier die in het karken rijden. Ja. En of ze nu iemand hebben die er permanent mee bezig of niet, met iemand staat op of moet naar de kapel gaan of moet naar de rechter, onmiddellijk worden die gevoerd. Ja. Die is mij geweldig getroffen in het begin. Ja. Dat heb ik ook aan de hoofd. De dienstbaarheid is fantastisch hier. Ja. Niet alleen voor de zieken, maar voor iedereen. Ja. Het eten en ook. Ik heb vanuit mijn functie, ik ben dus lang in Gent gebleven. Want ik was dus nadat ik van Spanje terugkwam, ben ik proost geworden van dingen van wijkgaardbonden, van de christelijke werkgevers, van Actie 5, waar ik de Bijbel aan uitdelen. En dat was ook de reden waarom ik in Gent mocht blijven wonen, want ik had een secretariaat voor Actie 5 en de wijkgaardbonden. Nou, ik ben daarna nationaal geweest voor de dingen, voor de werkgevers en dan was ik bij de wijkgaardbonden. Ah ja, dus met de werkgevers heb ik ook 45 jaar proost, of nu dat geestelijk adviseur, dus niet economisch, niet financieel adviseur, maar geestelijk adviseur. En ik heb veel congressen meegemaakt, een beetje overal in de wereld, laat me zeggen. En dikwijls is in een hotel moeten slapen. Wel, ik heb die aan de overste gezegd na enkele maanden en ik zeg,
Ik heb veel moeten slapen in een hotel en veel moeten alleen dineren. Zeg maar, nergens heb ik een hotel gevonden waar ik zo verzorgd word als hier in huis. Dat meen ik. Hè. Dat meen ik. Ik mag eerlijk zeggen, ik ben gelukkig hier. Hè. Dus, het is, maar goed, het is natuurlijk wel een beetje een aanpassing. Hè. Ja. Ja, die idee van volk Gods. De kerk, de mens, dat is het volk Gods. En dat wil zeggen dus gemeenschap. En dat geeft een ganz andere visie op de kerk dan wat wij vroeger kenden, de trapsgewijze hiërarchie, de paus, de bisschop, de priesters, dan de diakens en dan de leek, en die telde voor niet veel mee. Maar wat mij meer getroffen heeft, dus naast enerzijds wat ik er even zeg, Volgens Gods. het volk Gods, is de liturgie natuurlijk. Hè. Ja. De omschakeling van de liturgie, dat eigenlijk het voornaamste element is, want naar mijn gevoel is er nog heel veel van wat tenminste geschreven staat, theoretisch in de documenten van het concilie, is nog heel veel niet uitgevoerd. Ja, en dan ook de dingen naast liturgie toort eigenlijk een beetje bij het evangelisch leven. Dus het bewust worden dat wij leven vanuit het evangelie, dat ontmoeten met Christus, met Jezus. Vroeger, wat was het vroeger? Als je naar de kerk ging, dat had je plicht gedaan. En ik heb alle respect voor mensen die hun plicht doen. Maar wij hebben nooit, en dat is een punt, daar kom ik nog op terug, we hebben nooit gemeenschap gevormd. Ja. We waren individuen die desgevallend hun plicht deden, maar daar blijft het ook bij. Ja. Terwijl voor mijn part is kerk zijn, gemeenschap zijn. En dat is wat, daar komt nog aan bod. Ja, ja. Daardoor bij het concilie leven vanuit religieuze waarden die we moeten ontdekken en meer beleven en durven daaruit leven ook. Maar ja, voor mijn part, voor zover ik dat zie, ik bedoel het niet over politiek spreek ik niet, maar over de liberale mentaliteit. Wij ikke. Ja. Dat is het, en dat is voor mij een van de grote problemen voor de dingen. Liberale ik. Waarbij men in feite toch geen gemeenschap wil vormen. Ja, en daar komt dan eigenlijk bij wat er juist zei. Ik heb mijn plicht gedaan en dat was goed, hè. Nou, nog niet. Maar daarmee bleef het ook. Hè. Ja, ja. Ik denk dat we ook met het concilie gaan naar het essentiële. Al die vragen die men stelt over het celibaat, over de vrouw in de kerk, dat zijn allemaal naar mijn gevoel neveneffecten van dat ikke zijn. Dat zoeken naar is niet het essentiële. Het essentiële, denk ik, is een spiritualiteit aankweken waardoor we inderdaad beter gaan beleven wat we in ons doopsel hebben meegekregen. Ja, mijn antwoord daarop is eenvoudig, we hebben niet minder priesters, we hebben te weinig gelovigen. Ook. We hebben te weinig gelovigen. Ja. En dus dat is het wat ik bedoel met al wat we juist al gezegd hebben. En vraag is alleen, wij zijn, alleen laat me het zo zeggen, wij zijn, naar mijn gevoel, dat is het verkeerde geweest in het verleden, het woord roeping, zoals ik dat heb geleerd voor de oorlog, dat was priester worden. Ja. Elke mens, elke christen vanuit zijn doopsel heeft een roeping. Ja. Maar die roeping, de vraag die je moet stellen, waartoe ben ik geroepen? Dat is wat anders. Ja. Dat kan zijn tot priesterschap, het kan zijn tot religieus leven, het kan zijn tot het huwelijk, het kan zijn tot eenvoudig dienst staan van de mensen, enzovoort. Maar een roeping hebben we allemaal en die idee moeten we denk ik ook bijbrengen om dus dat ikke-gevoel weg te krijgen. Ja, ja. Wij moeten eigenlijk, wat er in het evangelie staat, wij moeten het zuurdeeg zijn die het deeg doet rijzen. Maar dat moet je, en dat is wat ik bedoel als ik zeg straks, het concilie is toch niet uit, dat ligt daarin. Hè. Ja. Je spreekt van de crisis in de kerk daar. Ja. Wel, dus ik heb het een beetje gezegd, juist de debatten die wij hebben over het celibaat, over het priestertekort, over de rol van de leken, over vragen over de macht van de kerk, de hiërarchie en het gezag, dat zijn voor mij allemaal symptomen van een veel dieper liggende crisis.
Het is niet het pissentekort enzovoort en al die dingen, maar het is ook een geloofscrisis. Wij moeten hier in West-Europa, laten we zeggen, oppassen dat we West-Europa, of dat we de kerk niet vereenzelvigen met West-Europa. Ja. Want het is zo, we hebben een tekort en we hebben dingen, dat ik en ik enzovoort. Maar dat is niet waar voor de kerk. De kerk is wereldwijd. Ja. En wereldwijd groeit de kerk. Ja. Maar wij maken een crisis door. Dat is juist. Ik heb het daar een beetje moeilijk mee. Omdat ik denk, er zijn 2 punten die misschien moeilijk zijn. Dat is, dat is wat gebeurd is ook op vlak van dingen. Ik ben nooit in Haiti geweest. Dat was het einde van de jaren 70. Er waren meer Haitiaanse dokters in Europa dan in Haiti. En dat is het gevaar, denk ik. De meeste, alleen de priesters die komen uit Afrika en die hier blijven en die wij naar hier de vraag nemen wij ze niet weg. De kerk is voor mij part gemeenschap. En daarom ben ik eigenlijk zo blij dat met het werk dat jij mocht doen in Melsen. Als we daar een gemeenschap die niet alleen een gemeenschap is op het moment dat ze bijeenkomt in de kerk, maar dat ook dan zich verder uitstrekt. Ja. En ook elkaar steunt en elkaar helpt enzovoort. En dan ook wijd uitstraalt naar buitenland. Ja. En in die zin ben ik, als ik het geheel een beetje samenneem, ik ben niet negatief, ik heb veel hoop. Omdat ik zie ook wel dat er toch groepen zijn en mensen zijn die beginnen te leven vanuit die idee van ontmoeting met Christus, wat ik in de eerste dingen al gezegd heb, het toeleven naar God toe, naar Jezus toe, en die naar het essentieel gaan. Maar geef toe, dat is toch voor een klein groepje. En dat zou, ik denk als wij meer zouden leven vanuit het engagement van het doopsel, dat moeten we bijbrengen. En dat is ook gemeenschap. Ben ik vol hoop, ik ben absoluut niet negatief voor de toekomst, vol hoop, maar je moet veel geduld hebben in de kerk. Omdat het een omschakeling is van een hiërarchisch denken naar een gemeenschappelijk denken, laten we zeggen. Ja.